Nou, Wereldlichtjesdag hier in Dronten. Hoe belangrijk is dat voor jou? Ik vind het heel belangrijk en ik vind het ook wel moeilijk om hier te zijn. Het is gewoon belangrijk voor alle kindjes die zijn overleden. Dat ze nooit worden vergeten. Nee, en ik vind het heel mooi dat het voor alle leeftijden is. Wat vond u van de bijeenkomst? Ik vond het een hele mooie bijeenkomst. Ja, zeker. En belangrijk dat zoiets wordt gehouden jaarlijks? Ja, zeker. Voor iedereen die iemand is verloren. Voor onze dochter. Ja, nou, die, ja. Want hoe oud was ze toen, toen ze overleed? 19 maanden. 19 maanden, ja. Ze was ziek en ja, dat kon niet meer. Belangrijk dat u op zo'n moment ook met anderen het moment kan delen? Ja, ik denk het wel. Het is toch iets dat je altijd bij je blijft. En samen heb je toch iets gemeenschappelijks. Ja, ik vind het wel belangrijk, ja. Ook wethouder Ton van Amerongen aanwezig. U heeft ook de belangstellende toegesproken. Het is de vijfde keer alweer, hè? Ja, het is de vijfde keer dat we inderdaad overleden kinderen herdenken van families, ja. Ja, en hoe belangrijk is dit voor Dronten? Want wereldwijd worden inderdaad lichtjes aangestoken, maar ook hier jaarlijks. Ja. Nou, het is met name belangrijk voor de families natuurlijk, die een overleden kind hebben en die ze hier willen herdenken. En wij bieden daar graag de gelegenheid voor. En een nieuw monument, hè? Ja, een nieuw monument. Er zijn ook natuurlijk heel veel mensen die een kind hebben die overleden is, maar die geen graf hebben. Die kunnen dan bij het monument inderdaad toch een kind herdenken. Kunnen ook daar een naamplaatje bevestigen.